Een goede ochtend. Hey, goeiedag. Ziet gij de papa? Ik ben de papa, ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Dat klinkt als een hele vrolijke boodschap. Ja, is het ook. Vertel. Ik ben 8 weken op uitzending geweest naar Litouwen. Als militair. Als militair, ja. Oké. Ja, de spullen liggen nog in de gang. Ik moet nog op gaan ruimen. Ik ben gisteren toegekomen. Gisteren. Ja. 8 weken. Ja. En wie groot is het gezin? Ik heb 2 dochters. Eén van Bino 6 en het andere is 5 maand. Oh. Dus ja. Dat is ook Dus, nog een vrouw? Ja. Ja, ik heb er nog een vriendin, ja. Oké, want ja, iemand moet dan toch op de kindjes passen, hè? Ja, precies. En dat is natuurlijk ook een hele opgave geweest. Dus daar ben ik ontzettend trots op. Wie heet ze trouwens? Ik heet Bernie. Bernie. Nieuwsen, ja. Bernie. En die vriendin van dich? Angelique. Angelique. Ja. Dus je bent enorm trots op Angelique. Ja, zeker weten. Mag best even gezag Ja, dat mag zeker gezegd werden, ja. Ja. Ja, want 8 weken met de kleintjes is natuurlijk niet niks. Het klein is, want ja, voor 2,5 maand wie ik wegging. 2,5, 3 maand. En ja, het andere gaat gewoon naar school. Dus ja, moet wel allemaal maar even rondgebokst worden. Ja, want die van 6, wie gaat die door mee om als papa en een keer weg is? Ja, in het begin is het natuurlijk lastig uitleggen. Want ja, 8 weken, ja, wie weet wat 8 weken zijn. Het is heel van tevoren een kalender gaan maken van wie lang het nog duurde voordat ik wegging, wanneer ik terugkwam. Ja, dan wanneer ik wegging wordt 2 weken, maar hoe ik terugkwam. Als ze daar de dagen op gaan zetten, dat is dus vanzelf van oké, dat is wel heel lang. En toen kwam ik bij hem wel binnen van dat gaat wel even duren voordat het terug is. Gelukkig hebben we daar gewoon internet en hebben we gewoon contact kunnen houden, videobellen en ja, dat is dan wel leuk. Maar er is wel heel vaak van ja papa, ik mis dich wel. Dus ja, dat zijn moeilijke dingen. Dat giet ik Maar dan ook door merken mee. Ja, hè? zeker, maar dat hoort er allemaal bij natuurlijk. Dus, maar het is en zo fijn als ze dan toekomen en komen op de gaaf gerend, ja, om dan toch weer lekker vast te houden en ze alle 3 wel lekker te knuffelen. Ja, want er is dan aan de band tussen dich en die dochter is het, hè? 2 dochters, 6? Ja, klopt. Die dochter van 6, is dan niks aan veranderd? Nee. Lang leven internet, hè? Ja, maar dit is echt, als je ziet wat het jaren geleden is geweest natuurlijk. Ja, die man die heeft geen internet. Dat waren 5 minuten bellen. En dan kon je niet van tevoren een berichtje sturen van gang bij de telefoon zetten, anders missen me misschien. Ja. Dan worden op goed geluk bellen en worden die 5 minuten om, dan worden die 5 minuten om. En tegenwoordig heb ze gewoon internet en kan ze gewoon bellen en appen en alles wie het goed komt. Dus ja, dat is het geluk van de technologie van tegenwoordig natuurlijk. Ja. Was het een reguliere oefening? Was ze geweest best? Ja, Litouwen draait vanaf 2017. We zitten dan met de NAVO. Ja, puur om Rusland eigenlijk te laten zien van we zijn daar als je binnenkomt. De NAVO staat achter Litouwen. Dus we draaien de oefeningen vanaf 2017. En ja, dat zal nu ook door gaan lopen. Ga je er dan nog met een apart gevul naartoe? Anders dan anders? Weet ik niet. Nee, niet echt. We weten dat we daar zitten met de NAVO. En ja, de NAVO is ontzettend groot. Dus Poetin zal zich ook wel een keer achter de oren krabben en bedenken van dat is niet slim om te doen. Dus dan ga je daar eigenlijk gewoon lekker oefenen, die ding doen. Was ze hier in Nederland thuis, was ze in Duitsland thuis, maakt niet uit hoe ze ergens, hoe ze die oefeningen draait. Ja, dat is daar eigenlijk niet anders. Merk ze iets in... Heeft ze überhaupt contact met de natives door? We hebben daar gezeten met Noren, Duitsers, de Litouwers zelf. Daar hebben we de oefeningen ook met gedraaid. En dat is mooi om te zien dat ze daar, ja, het pak gewoon super snel samen, super makkelijk samen. Dus heel veel dingen wat ze toch hetzelfde deed is eigenlijk, wat ze hetzelfde doen als wie we dat doen.
En dat maakt het oefenen natuurlijk veel makkelijker. Ja. Ja. Merk je iets van zorg bij de Litouwers zelf? Die zitten natuurlijk nog een heel stuk dichter bij... De merkst dat ze bliezen en dat weer door zijn. Of dat ook direct zorg zijn, ja, dat durf ik niet echt te zeggen. Want de merkst wel dat ze bliezen en dat we aanwezig zijn. En ja, dat doet natuurlijk alleen maar goed. Ja, ik moet net zeggen, dat is dan Ja. voor dich als Ja, want militair, uiteindelijk- als Nederlander natuurlijk ook heel aangenaam. Hè? Ja, want uiteindelijk is dat ook hoe het voor thuis. Wat zoveel getekend is. Precies. En ja, het is alleen maar fijn dat ze daar dan ja, gewoon die steentje aan bij kan dragen. En ook zus dat het volk er gelukkig van werd. Ja. Ja. Even zonder defensiegeheimen te verklappen. Maar wat heeft ze er precies gedaan? Wat duist ze dan op zo'n uitzending? Is dat patrouilleren? Is dat oefenen? Is dat tactisch gedoe? Ja, daar wordt in principe geoefend alsof er binnen gevallen wordt. Oké. Daar hebben ze 2 bataljons. Dus zeg dat tegen elkaar man 4000 tegen 4000 is. Die gaan 3 dagen oefenen. De ene vult aan, de andere zit in de verdediging. En deze oefening was zo dat ze het vliegveld over moesten hebben. Na die 3 dagen is het een beetje opruimen, hebben ze uitgegraven bijvoorbeeld en zo'n dingen allemaal. En dan is het gewoon switch. En dan vult de ene aan en dan verdedigt de andere. En zo trainen ze alle twee, die verdediging en de aanval. Vermocht het echt, ja, shit hits the fan, zeggen we dan maar altijd. Ja. Wat is die expertise? Waar ben je voor opgeleid? Ja, dat is eigenlijk heel lastig voor me om het simpel te houden. Ik zit bij de genietroepen. Wat we standaard doen is bruggen boeien, bruggen onder lading brengen, zodat ze niet meer werkbaar zijn. Het boeien van kampementen, dat soort dingen even om het simpel te houden. Dus het opzetten van de grote douche-tenten of dingen of zo. Ja, dat doet je bijvoorbeeld. niet ook, ergens in the middle of nowhere. Ja, Zodat die jongens zich toch kunnen douchen. Ja, 2014, 15 ben ik in Mali geweest. Ook 4,5 maand op uitzending. En daar hebben we daadwerkelijk het kamp geboet. Dus dan boeten de FAPs, hoe de militairen inslapen. De douchevoorzieningen, alle elektra lek ze aan. We hebben daar een bar geboet. Ja, eigenlijk het ganse kamp werkbaar maken, zodat iedereen daar kan komen slapen en kan leven. En waar zout je met het kamp? Zout je in een bewoonde omgeving of zo? Nu zaten we in een bewoonde omgeving, ja. Ja, we zaten in Rukla, heet dat. Ja, eigenlijk liggen we neven het dorp met het kampement. En ja, het is gewoon omheen eigenlijk een kazerne, zoals we het hier in Nederland ook hebben. En dan neven een dorpje. Ja. Ja, ik vroeg dat omdat ik heb 100 jaar geleden een keer in militaire dienst gezeten, dienstplichtig. Ja. Ja. En als we dan ergens met zo'n bivak in Duitsland of in Frankrijk zoten, dan worden we altijd blij als het Kadi-wagentje kwam. Dat Ja, denk ik, ja, ja, dan ja. chips en hamburgers en Ja. dan worden we altijd heel blij als die Ja, kwam. maar dat zijn we ook nog allemaal. Ja, Daar sommige waren dingen we steeds veranderen nog niet. steeds. Nee, inderdaad. Die bestaat nog, hè? Ja, zeker. Dat komt nog langs op oefenen. Ja, de foodtruck eigenlijk, Ja, hè? ja, precies. Ja. Hey, maar goed dat ze even uit is gelachen van, was ze precies thuis bij de genie, want anders had je lui misschien gedacht van, ja, dat zijn gewoon de slimste mensen van de krijgsmacht. Want die Ja, maar dat is ook bij de wel, ja. genie zitten die, hè? Heb je nu de enige zag? Nee, nog Nee? nooit. Jawel, ja. Dat wordt vaker gemaakt, ja. Oké. Ja. Gisteren teruggekomen. Ja. Wat is nou, ben ze dan nou extra lang vrij of zo? Of moest ze... Ik heb nu voor nu 2 weken vakantie. Ga je toevallig nog het aanvullend ouderschapsverlof staan van de kleine. Dus dat wordt perfect, ik nu opnemen. En ik ga weer heel even 2 weken lekker bij mijn gezin zijn. Heerlijk, even bij je tanken weer. Precies. En waar zit ze normaal gesproken? Op welke basis? Oorschot. In Oorschot. Ja. Zitten ze bijna allemaal hier van Limburg. Daar heb ik ook gezeten. Best een Limburgse jager dan? Nee. Bestond die nog? Ja, Oh. steeds wel nog. Ja. Ja. Die bestaan zeker nog. Volgens mij heeft zich enorm veel plezier in die werk. Ja, zeker. Ja, zeker. Ik ben ook blij dat ik dit weer een keer
heb kunnen metmaken. Want uiteindelijk is het hoeveelste tekens, hoeveelste Ja. steeds al die oefeningen draait. Ja, dan is het natuurlijk super fijn dat ze weer een keer mocht. Maar denk ze af en toe ook wel eens bij zichzelf van... het is wel bizar wie dichtbij het komt. Nou, of denk ze als militair anders? Nee, natuurlijk denkt ze als militair ook zo. Als militair, als burger, ja, iedereen denkt zo. Het komt heel dichtbij inderdaad. En ja, neem eens beeld dit. Maar wat deed ze eraan? Weer doen ons best om het zo goed mogelijk van ons af te houden natuurlijk. Ja, laten we het hopen dat het ook zo ver mogelijk weg blijft. Al komt het nu redelijk dichtbij.